Het wordt steeds betierder donker en we moeten met z'n allen een prutte thuis blijven. Dit is voor gewoon een reden om de kriesbeem nou al in huis te halen. Vorige week wat let en toen kreeg ik een beemke waarvan ik dacht van god, dat hier moet ik net maken. En nu ga ik keuze gewoon, dus nu kook ik mij hem niet ziek. Dus daarom ben ik wat betierder dit hier. En ik werk hier thuis en thuis werk je, dan word je toch wat gezelliger maatje. Dus daarom wat betierder. Ja, ik heb altijd volle letter al te staan, maar nu ben ik vooral om mijn week al op te zetten. Dus dat is echt wel heel bijzonder. Ja. Maar het is december wijze, vind ik. En de eerste dag maakt het eruit, dus dan maakt de kriesbeem erin. Nou. Dit merken ze echt bij de kriesbeemverkeer. Dit hier is wat apart hier met de corona. En ja, mensen willen heel betierd. Normaal, 2 jaar terug voor het hier nog begonnen we echt eind november. Begin december. Ja, nu ben we wel een week of 2 weken eerder. Dus het is, ja, dat is leuk. Ik ben wat langer in de sfeer en ja, gezellig. Ja, maar heel veel de mensen werken nog natuurlijk thuis. En die willen gezellig in huis en die willen in huis houden. En die vinden dat ja, die neppe beem die erop staat, die was nou dit hier even net. Want ja, ze zijn nou wat meer tiert en nou ja, het moet wat gezelliger worden. Voor iedereen die nog een kriesbeem hamat, je nog een tip van Dirk. Voor de mensen die denken van ja, die beem dat zullen we in de kries staan wel. Ik zou dit hier eerder weten, want vaak is het uitverkocht. Maar we natuurlijk vrij betierd binnen, zou ik wel een vrij naaldvaste beem hebben. Want ja, waarschijnlijk kan het er maar de kries net zoveel nul meer aan zetten. Dat is dan wat schande weten.